De nieuwe transportbrege is goed 53 meter lang, 100 meter breed en weegt in totaal haast 200 ton. Hij komt uiteindelijk in de haven van de Haatster te lezen. De brege zal gebruikt worden voor het leegheljen van containerschippen. Het bedrijf uit Veenwouden had een paar maanden dwaan geweest met het project. We hebben wel vaker wat grote projecten, maar dit is toch wel een beetje bijzonder omdat het is lengte, breedte, hoogte om het zo maar te zeggen. Dit is had wat meer volume als oors. Dit is toch wel bijzonder. Nou, hij heeft dus 2 grote projecten uit Amsterdam. Ik kan me zo indenken dat dat van levensbelang is voor bedrijven in deze tijd. Is dat exact? Dat is exact, klopt. Het is een hele mooie ondervulling op wat we normaal sprutsen voor de bouwlevering. Na weken van tarriering komt nou het meest kritieke punt van de operatie. De brege moet op een boot zet worden om zo vervierd worden te kunnen naar Amsterdam. We hebben hem nu opgepakt ondertussen. We zijn een stukje aan de kant gereden. Zometeen gaan we de brug bouwen, dus de verbinding eigenlijk tussen het land en het schip. En dan rijden we eigenlijk gewoon via een brugconstructie aan boord. Dat is de fase waar we op dit moment in zitten. Ik ben met het hele bedrijf in Hennekam om het even te patiënten. Het lijkt dus leuk om als je al even te zien hoe het nou in je werk gaat al jaar. Dat is net uw dagelijkse werk om het samen te zeggen. Bij goed 2 uur zit het hele gevaarte op het ponton. De brege zal na de dag maandag in Amsterdam aankomen. Van eerst zal het bedrijf onder de slag met de tweede opdracht. Het maken van een saneemde weegbunker. Die zal in de haven van Amsterdam gebruikt worden voor het weergen van Gwot.